Terwijl het wielerseizoen zijn hoogtepunt nadert, we krijgen nog de WK, we krijgen nog verschillende klassiekers, heb ik toch nog wel behoefte aan, ja, eens even in de oude doos kijken. We hebben zo genoten van Bertje Oosterbos, van Joop Zoetemelk, veel reacties op gehad. En ik heb er nog eentje gevonden. En hopelijk dat Piet me daar wat meer over vertellen kan. Het is eigenlijk een Belg, maar liever zie ik het toch anders. Een beetje Nederlander, hè? Want hij werd geboren zo ongeveer op de grens, vlakbij Arendonk, maar ook vlakbij Reuzel. Waar was het nou? Over wie heb ik het, Piet? De grote Rick van Arendonk. Rick van Steenbergen. Rick 1 werd hij ook wel genoemd in België. Maar ook de grote Rick dus, want hij was groot van daden, van wielerdaden. Groot van gestalte. Hij was 1,86 meter. Woog 83 kilo, dus een heel rijzige gestalte had Rick. En sprinten kon hij als de beste. Een heel veelzijdig renner. Hij heeft wel zoveel gewonnen. Het is een van de grootste kampioenen van België geweest. Er is een boekje op een gegeven moment over hem geschreven. Door een zekere Peter Woody. En dat was in 1957, door even terug, hè. Mm-hmm. En dat heette Rick van Steenbergen, het kind der goden. Ja, ik kan me voorstellen. Hij was met zoveel talent gezegend door onze lieve Heer, dat hij, dan ga je zoiets zeggen, kind der goden, dat kan niet anders. Want hij heeft wel zo ontzettend veel gewonnen, Rick van Steenbergen. Is, in de tijd van Fausto Coppi heeft hij gereden. Hè? Daar heeft hij van gewonnen. Hij heeft Louison Bobet ooit verslaan op een wereldkampioenschap. Louison Bobet, 3 keer toerwinnaar. Nou, en als je alleen al de erelijst van Rick van Steenbergen bekijkt, dan sta je te duizelen. Ja. Ik heb iets van een paar keer de Ronde van Vlaanderen, Parijs-Roubaix een paar keer, de Waalse Pijl, Milaan-San Remo. Dat zijn toch wel een beetje de dingen, hè? Ja. En 3 keer wereldkampioen op en, de weg. Ja, en 3 keer kampioen van België. Hij werd met zijn 18 jaar werd hij al Belgisch kampioen. Zeg ik dat goed? Nee, hij werd met zijn 18 jaar prof en een jaar later werd hij al wegkampioen in België bij de profs. Dus die had wel zoveel talent, Rick van Steenbergen. Geweldig, ja. En wat hij dan ook nog heeft gewonnen, 15 ritten in de Ronde van Italië, de roze trui gedragen in Italië, 4 toerritten gewonnen, 4 de gele trui in Frankrijk gedragen, in de Ronde van Spanje met de groene trui van het puntenklassement naar huis gekomen. En ook daar 6 ritten gewonnen. Dus ja, het houdt haast niet op. Zo goed was die. De gele trui. Vorige keer bij Joop hadden we het over de gele trui. Dacht mm-hmm. iedereen de Tour. Ja. Toen hadden we het over Duizel. Ja. Maar Rick had ook iets met geel. De gele trui. Maar ook de gele wimpel. Ja. Waar was dat? De gele wimpel kreeg een renner die in bepaalde klassiekers de wedstrijd het snelste in tijd had afgelegd. Nou, wat heeft Rick dus gedaan? Ik weet niet zeker of het in Parijs-Brussel was. Maar ik weet wel bijvoorbeeld van Peter Post dat die daar later ook de gele wimpel heeft gekregen. Omdat die in recordtempo werd afgelegd, die wedstrijd. Hadden ze waarschijnlijk wel een beetje wind in de rug gehad. Nou vind ik het een eer dat ik jou nou een keertje in kennis versla. Want ik kan jou vertellen, hij kreeg hem omdat hij het snelste reed in Parijs-Roubaix in 1948. Ah, ik heb het opgezocht hoor. Ja. En toen reed hij gemiddeld 43,612 kilometer per uur over die complete koers. En dat record is jaren later door Philippe Gilbert is dat verbeterd en het is nu, dus in 2019 geweest, die deed het in de Ronde van Spanje met wind mee en bergaf. En die reden gemiddeld 50 kilometer per uur. Zo, ja.
Dat is maar, even leuk, hè? Maar dat gaat dus, denk ik, over verschillende klassiekers. Ja, dat, per klassieker werd er zoiets uitgereikt. Nou, de gele wimpel die ging over alle klassieke wedstrijden. Ja, er waren ook etappes bij in meerdaagse ronden. Ja. Was het nou een sprinter, een klimmer, een aanvaller? Wat was het nou eigenlijk? Hoe moet je die nou rangschikken? Ja, klimmer zeker niet, want dat kun je niet verwachten van iemand van meer dan 80 kilo. Hè. Daar heeft hij het dan extra moeilijk door. Maar hij was puur een hele sterke sprinter. Hij was ontzettend sterk. Zijn wedstrijden die hij won, was het zo vaak in de sprint. Wereldkampioen worden deed hij bijvoorbeeld ook tegen André Darrigade. Nou, dat was ook een van de renners in zijn periode. Die weet ik hoeveel toeretappes gewonnen heeft. Ook puur in de sprint. Dus Rick won eigenlijk nooit solo? Ik denk weinig. Ik denk dat hij meest echt in een kopgroep of in een pelotonspurt gewonnen heeft. Ja. Maar goed, het is dus wel iemand die bijna voor mijn tijd geleefd heeft. Ik heb hem één keer in levende lijve aan het werk gezien in de Acht van Kaam. Toen was ik, dat was in 1958 is dat geweest. Toen won hij voor de tweede keer in Kaam, maar hij heeft er drie keer gewonnen. En de Acht van Kaam, dat was dé wedstrijd in die periode, hier in Nederland althans, hè, want die kun je vergelijken zo'n beetje met de natuurcriteriums die er tegenwoordig gereden worden. Ja, daar stond echt het puikje van wat er in de Tour de France gereden had, stond op die woensdag na de Tour in Kamer de start. Hij woonde dus zo'n beetje op de grens. Ja. Dan neem ik aan dat hij ook wel eens in Nederland kan fietsen. Want we hier, daar staat al om bekend dat heel veel beroepsrenners hier komen trainen. Ja. Ja, kan je daar wat over vertellen? Nou, daarom is het juist zo'n geschikt persoon om hier in Pelotonpraat nou, op Camper TV neer te zetten. Want toen Rick een jaar of 16, 17 was, toen werd er op zomeravonden op de weg tussen Reuzel en Bladel geregeld, werden er sprintwedstrijdjes gehouden. Rick was nog een jonge vent, maar wanneer er gesprint werd, dan was je wel. Hij werd nieuwelingenkampioen van België al op zijn 16e. Hij is toen hij junior was sprintkampioen van België geweest. Toen was hij 17 of 18. En dan kwam hij dus hier met die jongens in deze regio, in de Kempen, kwam hij daar in Bladel om mee trainen. Dan reden ze sprintjes op de weg van Reuzel naar Bladel. Dat heette vroeger de Raambrug. Tegenwoordig is het de Blijenhoekvoort. Daar vertelde me Gerrit Zontjes, de oprichter van Snelle Wiel, mede-oprichter, wel eens over. Die kon er smakelijk over vertellen. Gerrit is getrouwd met, hij is er ondertussen helaas niet meer, maar met Bertha van Steenbergen, een nicht van Rick, van de grote Rick. En dan vertelde Gerrit dus wel eens dat ze sprinten tussen twee boompjes bij hun voor de deur. Zij hadden een boerderij op de Raambrug. Was er geen streep getrokken dus, maar er stonden twee boompjes aan weerskanten van de weg. En dat was het meet voor hun. En Rick van Steenbergen was vaak de winnaar. Meestal wel, want die was toen al zo ontzettend goed. Trouwens, een andere bladelnaar, Piet Smolders, die nu al 88 jaar is ondertussen, die heeft me ook wel eens verteld hoe die zelf in zijn jonge jeugdjaren Rick van Steenbergen zag trainen op het wielerbaantje in Bladel. In de Zwartakkers was dat. Dat was een zand-sintelbaan opgericht door de vader van Piet Smolders en door Jan Dijkmans. En daar was ook Rick vaak present wanneer er getraind werd. Even over die weg, hè, wat jij zegt met die boompjes, hè, dat spreekt me helemaal aan. Hè. Was dat gewoon de openbare weg? Dat was gewoon een openbare weg. En dat was toen natuurlijk nog niet zo'n brede weg als nou. De trambaan liep er langs. Die had je dus vanaf Turnhoutsoort tot Veldhoven, Eindhoven, denk ik dat het geweest is. En nou, op die weg werd door die renners dus volop getraind. En geen verkeersregelaars, signaleurs of wat dan ook? Niet nodig, toen nog niet. Ik denk dat er weinig auto's geweest zijn, want dat heeft zich allemaal afgespeeld begin jaren van de oorlog. Dus 41, 42, zowat.
Want in 1942 is Rick volgens mij prof geworden. Op zijn 18e. Ja. Weet je nog wel, oudje? Ja. Dan gaat op een gegeven moment gaat zijn interesse in het wegwedstrijden rijden gaat er een beetje af. Mm-hmm. Dat zie je bij meer. En dan gaat hij op de piste, zoals ze dat dan noemden. Ja, ja. Nou, en dat wordt feest, hè? Dat wordt feest. Vertel eens wat. Ja, op de weg denk ik dat hij er honderden gewonnen heeft. Maar op de piste nog veel meer. Op een gegeven moment is hij dus zijn wegcarrière een beetje af gaan bouwen. En toen is hij vooral op de baan gaan rijden. Hij won 40 zesde acties. Dus 40? 40 zesde acties heeft hij gewonnen. Alles bij elkaar, zowat 400 baanwedstrijden die hij won. Hè, op allerlei onderdelen. Vaak is met zesdaagse hebben ze koppelgenoten. Had hij vaste maat of zo, waar hij veel mee reed? Ja, waar hij veel mee reed was een andere jongen uit de Kempen, Miel Severijns. En daar heeft hij, als ik me niet vergis, ook 19 keer een zesdaagse mee gewonnen. Ja. En toen hij al een stukje ouder begon te worden, voor een wielrenner althans, toen liep hij al tegen de 40. Toen is hij gaan rijden met zijn schoonzoon. Een Deen was dat, Palle Lieke. En ook daar heeft hij toen nog een stuk of 4 zesdaagse mee gewonnen. Ja. Over zesdaagse gesproken, tegenwoordig gaat het wat anders. Je hebt gewoon een avondprogramma ongeveer. Hè? Mm-hmm. Maar ik heb begrepen dat het gewoon 6 dagen en 6 nachten permanent doorrijden was. Hè? Ja. Ben je er wel eens ooit geweest? Ja, ja. Op die betonnen baan in Antwerpen was het. Sportpaleis van Antwerpen. Hè? Ja, daar heb ik wel eens nachten bijna doorgebracht. Want dan was het laat in de nacht als we alweer terug naar huis reden. Ja. Maar hoe deden ze? Sliepen ze daar te fietsen? Of hoe ja, zo leek het als. Nou, dan werd er om beurten dus op de baan gereden. En terwijl de een even een tukje kon doen, zat de ander in de baan. En dat werd afgewisseld. En dan hadden ze in Antwerpen nog het voordeel dat ze met z'n drieën reden. En ook daar heeft hij dus heel veel gewonnen. En dan reed hij samen dus met Miel Severijns en met Peter Post. Nou, en die drie die waren bijna onverslaanbaar in die tijd. Ja, Post was een beest, hè? Ja. Ja. En, oh, dus zo ging dat toen, waren ze met z'n drieën. Dus dan konden ze, ja. En hoe lang sliepen ze dan? Hoe lang rusten ze dan? Ja, toch, ik denk zomaar even, dat moet wel. En dan werd er in die tussenpozen, werd er ook wel een beetje kalmer aan gereden, denk ik. Het ging niet de hele nacht van hurry up. Nee, dat kan niet. Dat vind ik toch wel helemaal geweldig. Jij zegt hij heeft 40 zesdaagse gewonnen. Ja. Ik heb eens een andere vraag of een andere feit. Een krant heeft eens berekend dat hij in zijn hele carrière... Ja, ja. Hoeveel kilometer denk je dat hij gereden heeft? Ja, dat kan goed 1 miljoen kilometer geweest zijn. Ja, Piet nooit meer raden. Dat was 1 miljoen, ja. En hij haalde, want ik moet toch ook een beetje laten horen dat ik het wat verstand van heb, ja. Ruim 1600 overwinningen. Zo, alles bij elkaar. Alsjeblieft. Oh. En hij draaide tot zijn 43ste jaar, draaide mee. Ze echt een oude rakker geworden. Ja, Ja. Nou, en dan, dat hoor je ook zo vaak en dat vind ik dan zo, ik vind het heerlijk om over die man te praten, over mm-hmm. zijn successen en die zesdaagse. En dan verdorie nog en toe, dat hoor je zo vaak. Na zijn carrière, dan raakt hij als mens compleet in het slop. Ja. Hoe komt dat nou? Hoe komt dat nou? Valt hij dan in een gat waar hij niet meer uit kan komen? Of bieden ze hem geen mooie baan aan in het wielrennen? Wat is dat nou? Ja. Want ook bij Rick gebeurde dat, hè? Het beruchte zwarte gat. Wat je dus vaker ziet bij sportlui, hè, na hun carrière. En daar is Rick ook in terechtgekomen, inderdaad. Hij heeft, wat hij allemaal naderhand niet gedaan heeft, gokverslaafd geworden.
Hij is met drugshandel in contact gekomen of daar is hij van verdacht geweest. Allemaal niet zo'n prettige dingen dus, later. En hoe komt zoiets? Ja, een sportman die altijd aanbeden is door iedereen, die geld kon uitgeven, zoveel als je wou, bewijzen van. Nou, die kan daar wel eens aan ten onder gaan. Ja, hij is niet de enige die het op die manier een beetje verprust heeft later. Woutje Wachmans was ook zo'n voorbeeld. Ja, toch had Rick had het toch nog wel een beetje slim bekeken. Want hij is ook al mee gaan spelen in erotische filmen. Oh, ja. Hij is er nog filmacteur geweest. Pandora! Ja. Dat was om extra geld te verdienen. Was toch wel wat slim. Was een mooie kerel ook, hè? Ja, loopt niet dat het ook. Woutje was niet zo'n geweldig. Nee, aantrekkelijke. Zo'n filmster. Nee. Dan maar, wordt ook gezegd, hij was een medisch wonder. Ja, vooral doordat hij zo'n enorm groot hart had. Blijkbaar. Hè? De doktoren die merkten op bij hem dat hij zo'n groot hart had, dat hij daardoor als medisch wonder werd beschouwd. Ja. Wat vaker voorkomt bij duursporters natuurlijk wel. Hè? Ja. Dat hart wordt alsmaar groter op de duur van die inspanningen. Nou vind ik in België, maar dus hier in Italië zie je dat heel, heel erg. En in Frankrijk ook, maar in Italië het meeste. Maar in België zie je vaak van die bustes langs de kant staan. Standbeelden, mooie gedenkstenen. Wat hebben ze met Rick van Steenberg gedaan? Moet er ook iets voor gemaakt zijn? Hè? Ja, om te beginnen hebben ze jarenlang na zijn overlijden hebben ze de memorial Rick van Steenbergen gehouden. Die werd verheden in Aartselaar, vlakbij Antwerpen. Op een gegeven ogenblik is dat eventjes gestopt. En toen zijn ze, als ik me niet vergis, in 1999 of zo, zijn ze weer opnieuw begonnen met die wedstrijd. Alleen toen startten ze in Beersen, dus hier in de Belgische Kempen. En dan maakten ze dus met een grote bocht om de wedstrijd naar Arendonk, naar zijn geboorteplaats. En die memorial Rick van Steenbergen, die bestaat nou nog steeds, wordt ieder jaar verreden, gewoonlijk in september. Ja. Toetocht? Een echte professionele wedstrijd. Want ik meen, vorig jaar heeft hem de Belgische kampioen nog gewonnen. Vorig jaar of jaar ervoor. Dries de Bond, die vorig jaar Belgisch kampioen was, dat is de laatste winnaar tot nu toe geweest, als ik me niet vergis. Ja. Aha. Ja. En is er nog iets neergezet of zo waar we ons aan kunnen vergapen? Ja, en dat kun je dus nu aan die, wat je zegt, aan die sokkel die in Arendonk, in het centrum van Arendonk geplaatst is. Of in het centrum, eigenlijk in de weg hier van Reuzel naar Arendonk, aan de linkerkant. Daar zie je Rick zijn borstbeeld, zijn buste. Ja. Ik zie achter jou ook een standbeeld staan, Piet. Van wie mag dat zijn? In de tuin. Achter mij? Dat moet een engeltje zijn of zo. Die over jou waakt, hè? Ja. Over jou waakt. Nou, nog even één ding, hè, want het zit me nog steeds niet lekker. Ja. Hè? Mm-hmm. Dan is in 2005 is er een verkiezing in België van de grootste Belg. Oh ja. Ja, als het om zijn gestalte ging, was hij bij de eerste geweest, gegarandeerd. Met zijn 1,86 meter. Maar hij heeft in ieder geval niet, daar heeft hij niet de voorste rang helemaal bereikt. Nee, hij werd 85ste. Oh, zie je. Maar het zit me, nou vind ik dat eigenlijk ook wel goed, grootste 85ste. Maar als het nou eens een korte bij geweest was, dan was het toch weer een Nederlander. Hè? Ja. Piet, ik sla het boek dicht over Rick van Steenbergen. Ja, wat ik nog wel moet vertellen, hoe is hij aan zijn eind gekomen, Rick? He, op een gegeven ogenblik darmkanker geconstateerd, 78 jaar, overleden in het ziekenhuis in Antwerpen. Maar als we dus Rick eventjes beschouwen, wat kunnen we dan van hem zeggen? Ja, het is gewoon een hele grote coureur geweest. He, ondanks dat hij dan wel eens een keer na zijn carrière, dat het een beetje fout ging met hem.
Op een gegeven ogenblik is hij trouwens nog getrouwd met een Engelse dame, met Helene Hewitt. En die heeft hem eigenlijk een beetje weer erbovenop geholpen. Die heeft hem weer op de rails gezet, dat hij zijn leven weer goed heeft opgepakt. Maar ook aan een groot kampioen kan een eind komen. En op 78-jarige leeftijd is Rick overleden. Rick van Steenbergen, Pieter, was een hele mooie nabrander die je nog over Rick gaf. Maar wel trieste hoe die dan aan zijn eind ook komt. Mm-hmm. Maar ik gooi het dicht. Tja, waar zullen we het de volgende keer eens over hebben? Ik blader toch nog eens even door jouw prachtige boek. Mm-hmm. Waar zullen we het over, of welke renner zullen we eens doen? Zou het misschien geen goed idee zijn om een talkshow te gaan houden op Camper TV? Ik hoor het niet goed. Een talkshow met een aantal insiders in de wielersport aan tafel. Kenners die alles van het wielrennen weten. En misschien is het zelfs mooi om een onderwerp aan te snijden als Parijs-Roubaix. Binnenkort wordt Parijs-Roubaix verreden. Dus stel dat we daarvoor wat mensen kunnen uitnodigen. Oud-winnaars. En dan denk ik bijvoorbeeld aan Servaas Knaven. Of aan Johan van Zummeren, hier net over de grens uit Lommel. Of John van den Akker, die ooit in de kopgroep lang meegereden heeft tot in de finale. John van den Akker uit Veldhoven. Of wie heb je ze nog meer? Lars Boom. Ook ooit etappen in de Tour gewonnen op dat parcours van Parijs-Roubaix. Dan heb je nog een paar dames bijvoorbeeld die mee kunnen spreken over zoiets. Evi Kuipers, winnares van het camperklassement een paar jaar geleden. En Teuntje Beekhuis, die nou bij Marianne Vos in de Jumbo-Visma... Piet, sorry, want je gaat nou een beetje luchtfietsen, hè? Een talkshow met die mensen. Op Camper TV? Ja, proberen. Zouden die wel op Camper TV willen verschijnen? Nou, die kun je dus gaan vragen. En nou gaan we even stoppen, want nou ga je nu zeggen, jullie hebben godverdomme 25 dingen gemaakt. Je bent er al meer dan een jaar bezig over het wielrennen. Dan moet je even zeggen, hè. Je moet op Camper TV een veer in de kont steken. Ja, ja. Dat zou ik ga nog een keer zeggen van... Er zou niet op Camper TV komen. Kom op, hé, al die namen die gaan toch niet op Camper TV komen. En dan steek jij mij een hart onder de riem. Nou, als je dan nou al ziet hoeveel programma's dat jullie gemaakt hebben in een jaar tijd. Van vorig jaar september af heb je 25 items gehad over het wielrennen. Allerlei mensen uit het wielrennen zijn aan het woord gekomen. Organisatoren, renners, oud-renners, noem maar op. Dus dan moet zoiets toch ook kunnen. Maar als je zulk soort mensen weet te strikken en een talkshow, dan moet je dan toch een top presentator erbij hebben. Dan begin ik er eentje die heel veel kennis heeft en hartstikke goed bespraakt is. Zo'n, ja, maar dat zal hij niet doen, Rien van Horik. Ja, vraag hem en hij doet het. Rien van Horik staat helemaal klaar voor de wielersport, gegarandeerd. Ja, moet lukken. Dan weet ik misschien ook nog wel een hele toepasselijke locatie. En dan denk ik meteen aan de cyclist, het wielercafé in Eindhoven. Nooit meer raden, Piet, nooit meer raden. Maar nou raak je een bepaald niveau, dan zeg ik van, dan moet zo'n uitzending van zo'n talkshow moet ook professioneel ingeleid worden. Dan moet eens even gezegd worden, hier gaat het over. En wie zou dat beter kunnen dan? Daar wil ik dan ook nog wel voor mijn rekening nemen. Oké, afgesproken bij deze. Ik ga dat toch eens met de directeur van Camper TV bespreken. Want ik vind dat eigenlijk wel een idee om stil van te worden. Een talkshow. Piet, bedankt voor de geweldige tip. Daar gaan we iets mee doen. Geen dank. Ik hoop dat je er veel succes mee gaat hebben.